Het schilderij van een 90-jarige in het Mauritshuis. Een pad die bouwprojecten tegenhoudt. En er gebeurde meer in Zeeland deze week. Het waren magere jaren voor de PVV in Provinciale Staten. Ruzie scheurde de partij in tweeën. En van wat ooit een 5-koppige fractie was, bleef uiteindelijk maar 1 zetel over. Vanuit Terneuzen moet in maart de wederopstanding van de partij komen. De herstart voor de Zeeuwse PVV op provinciaal gebied gaat komen vanuit Zeeuws-Vlaanderen. Terneuzense fractievoorzitter Patrick van der Hoef gaat als lijsttrekker voor de PVV de statenverkiezingen in. Ja, daar heb ik niet lang over moeten nadenken. Dat wist ik direct. En ja, hier staan we. Het wordt voor Van der Hoef een hele klus om de puinhopen van de PVV in de Staten van de laatste 4 jaar te doen vergeten. De Zeeuwse PVV heeft zich schuldig gemaakt aan fraude. De partij heeft voor minstens €800 aan onterechte declaraties ingediend bij de provincie. Peter van Dijk wil nog niet reageren, Vincent Bos wel. Hij is degene die fraude binnen de PVV in de openbaarheid heeft gebracht. Vincent Bos werd ooit door Van Dijk en partijleider Wilders binnengehaald als nieuw politiek talent. Er is iemand die, zegt hij mij net, vanuit volle overtuiging voor de PVV gaat. De dreiging van de islam die op dit moment in bijvoorbeeld Bergen op Zoom zit. Daar zie je echt meerdere geïslamiseerde wijken. Je hebt daar moskeeën. Het zit bijzonder dichtbij. Als er inbraken gepleegd worden, dan horen we regelmatig dat de verdachten daarvan in Bergen op Zoom opgepakt worden. Of in ieder geval aangehouden. Dus wij willen ervoor zorgen dat Tolen gewoon echt Tolen blijft en ook veilig blijft. Maar Van Dijks nieuwe lieveling bleek uiteindelijk aan de poten van de zetel van de fractievoorzitter te zagen. Hij stelde een manifest van wantrouwen op om van Van Dijk af te komen. PVV Zeeland is langzamerhand omgebouwd tot een soort persoonlijke BV voor de heer Van Dijk. Hij duldt geen tegenspraak en hij zegt als ik mijn vrouw in dienst wil nemen, dan doen we dat. Rechtszaken, een motie van afkeuring van de collega's in de Staten. Uw kiezers verdienen beter, deze staten verdienen beter, de democratie verdient beter, stap op. En een veroordeling volgden. Voormalig PVV-statenlid Vincent Bos moet een boete van €350 betalen wegens smaad. Met als resultaat dat Bos voor zichzelf begon en blijkbaar zijn politieke voorkeuren inmiddels heeft bijgesteld. Sinds enige tijd verschijnt hij op foto's op social media waaruit blijkt dat hij deel uitmaakt van het CDA-campagneteam. Van Peter van Dijk werd weinig meer gehoord in de Statenzaal en gaat nu geruisloos via de zijdeur van het politieke toneel af. Aankomend lijsttrekker Patrick van der Hoef wil fris beginnen. Ik kijk vooruit en natuurlijk niet achteruit. 5 zetels zijn er geweest in het verleden. Momenteel denk ik dat er voor de PVV zeker groei in zal zitten. Van der Hoef denkt dat hij Zeelandbreed PVV-stemmers kan weten te mobiliseren. Zelfs met enkel Zeeuws-Vlamingen op de kieslijst. U zult ons ook overal zien. Ons netwerk zal ook alleen maar groter worden. En we zullen heel de provincie doorgaan om op markten, braderieën, maar ook gewoon in winkelcentrums ons te verkondigen. En ook op te halen bij de mensen van, goh, waar loopt u nou tegenaan? Landelijk blijft de PVV hoog scoren in de peilingen. En dat zou zomaar ook in Zeeland mee kunnen spelen. Maar of vanuit Terneuzen de smet van de afgelopen jaren echt weggepoetst kan worden, zal pas na 15 maart blijken. De 90-jarige Sjaan Hermans van Leest schildert in verzorgingstehuis Buitenrust in Middelburg het ene na het andere kunstwerk. Ik dacht, tijdverdrijf, hè? Toch is haar meisje met de parel binnenkort te bewonderen in het beroemde Mauritshuis in Den Haag. U was verrast? Ja, zeker. Kwamen ze zeggen, je bent uitgekozen voor... Maar ik wist het niet, dat hadden mijn kleinkinderen gedaan, die oudste kleindochter. 170 kunstwerken, waaronder die van Sjaan, mogen het wereldberoemde schilderij van Johannes Vermeer vervangen. Het echte meisje met de parel is te zien op de Vermeer tentoonstelling in het Rijksmuseum. Zeggen dat ik een prijs gewonnen had, maar ik had geen centen had hoor. Geen geld, maar wel een uitje naar Den Haag. Het nieuwe Europese visserij-actieplan is de doodsteek voor de visserij, zegt de Zeeuwse sector. De Europese Commissie heeft het plan dinsdag gepresenteerd. De Europese Commissie wil dat er in 2030 niet meer gevist wordt in beschermde Natura 2000 gebieden op zee, waar dat nu nog wel is toegestaan. Ieder land heeft daar eigen afspraken voor gemaakt. Zo hebben Zeeuwse garnalenvissers ook een vrijstelling voor de Zeeuwse kust.
Brussel wil dat de schepen minder tot helemaal niet meer gaan varen op fossiele brandstoffen. En vooral dat er straks geen netten meer over de bodem slepen. Dat zou dus ook grote gevolgen hebben voor de Zeeuwse platvisserij op tong en schol. Het heeft een wrattige huid en wordt maximaal 10 centimeter groot. De rugstreeppad. Bouwprojecten in Zeeland liggen geheel of gedeeltelijk stil omdat dit beschermde dier er leeft. Het gaat om de bouw van een rondweg in Tholen en een appartementencomplex in Zierikzee. Ja, dit is de bouwplaats van de 25 appartementen. Hier zouden we op dit moment aan het bouwen moeten zijn. Maar zoals jullie zien is dat nog niet het geval. Want dit is ook het leefgebied van de rugstreeppad. En voordat er een spade de grond in gaat, moet de projectontwikkelaar er zeker van zijn dat er geen padden meer aanwezig zijn in het gebied. Voordat we hier mochten bouwen hebben wij een onderzoek gedaan. Daar is uit voortgekomen dat hier mogelijk rugstreeppadden zouden zitten. En toen hebben wij de bouwplaats rondom in de paddenschermen gezet. Vervolgens heeft onze ecologische deskundige de locatie onderzocht. En kwam tot de conclusie dat de locatie vrij was van rugstreeppadden. En dat wij dus onze werkzaamheden konden starten. Maar volgens de regionale uitvoeringsdienst, de RUD, zaten er gaten in de schermen en kon niet met zekerheid worden gezegd dat het gebied rugstreeppad vrij was. Het onderzoek moest opnieuw. Dat heeft ertoe geresulteerd dat er 1 kikker is gevangen op deze locatie, geen rugstreeppad zijnde. En toen hebben we alsnog de conclusie getrokken van nu is de locatie rugstreeppad vrij. Maar de spades konden nog steeds de grond niet in, want het was inmiddels oktober. En dan gaan de padden in winterslaap en verroeren ze zich niet. Dus kon er volgens de RUD nog steeds niet met zekerheid worden gezegd dat er geen padden meer aanwezig waren en werd de bouw stilgelegd. Het heeft financiële gevolgen, want de bouwer die komt met meer kosten omdat de bouw uitgesteld is. Met de stijgende hypotheekrentes hebben de kopers van onze appartementen dus ook daar mee te maken. Op wat voor kostenplaatje denken we dan? Nou, wij moeten nog een opgave krijgen van de aannemer, maar ik denk dat dat zeker de 100.000 euro te boven gaat. Ja. En dat is alleen voor jullie specifiek dan? Dat is alleen specifiek voor ons, ja, klopt. Deze poel is aangelegd afgelopen december voor de rugstreeppad speciaal. In eerste instantie voor de rugstreeppad en uiteindelijk gaat het misschien ook wel biotoop worden voor andere salamanders en ook andere waterdieren en dergelijke. Want ook hier in Terneuzen wordt er gebouwd in het leefgebied van de rugstreeppad. Op het hoogtepunt leefde er in deze omgeving een populatie van zo'n 600 padden. Dat is inmiddels weer afgenomen en daarom zijn deze poeltjes van levensbelang. Nou, de rugstreeppad gaat het niet altijd best mee in Zeeland. Het is best wel wat afgenomen in het agrarisch gebied. Ik vind het een heel leuk beestje eigenlijk. Het is een typisch 10 centimeter groot beestje. Een mooie rugstreep, paddenstreep op zijn rug. Houdt van activiteit, houdt ook een beetje van de mensen. En dat gaat niet altijd even goed samen natuurlijk. Maar het is een apart diertje dat je niet echt in een natuurgebied kan binden. En dat vind ik wel iets hebben. Maar ja, nu hopen we dat ze dus deze kant op komen. Want dan kunnen ze daar makkelijker verder mee bouwen. Het is een oplossing die ze ook in Zierikzee gaan toepassen. Alleen moeten ze nu nog wachten totdat de pad uit zijn winterslaap komt. Scalda heeft het contract van een docent beëindigd die zich schuldig heeft gemaakt aan grensoverschrijdend gedrag richting een student. De docent heeft dit zelf eind januari bij zijn werkgever gemeld. Het gaat om een docent van de opleiding Software Development in Vlissingen. Het is niet duidelijk wat er precies is gebeurd tussen de docent en de student. Zowel de politie als de school bevestigen dat er aangifte is gedaan tegen de docent. Het is hier rustig op het schoolplein bij Scalda. Maar dat komt omdat het op dit moment voorjaarsvakantie is. De ouders en studenten zijn vorige week door de school al geïnformeerd over het incident. Wat er precies is gebeurd is niet bekend. Maar de politie laat weten dat er meerdere vormen zijn van grensoverschrijdend gedrag. En dat er niet altijd sprake is van dwang. De school sluit zich aan bij deze uitspraak. Vrijdag is een andere docent van Scalda veroordeeld tot een werkstraf van 200 uur. De 66-jarige man uit Kruiningen had 2 leerlingen gedwongen tot seksuele handelingen. En als zij hem niet gehoorzaamden, dreigde hij met slechte beoordelingen. Ouderen bezuinigen op de warme maaltijd. Merkt Zo Lekker, de tafeltje dekje maaltijdservice in Terneuzen. Het bedrijf scoort hoog bij kwaliteitstevredenheidsonderzoeken, maar zo'n 50 ouderen hebben maaltijden afgezegd.
Een aantal mensen hebben bijvoorbeeld 7 maaltijden in de week. Dat ze in één keer terug gaan naar 3 maaltijden in de week. En als je dan dieper gaat vragen, dan kom je er dus achter dat het heel erg lastig wordt voor veel mensen om de energierekening en dergelijke te betalen. Op deze dag kunnen ouderen in Terneuzen kiezen tussen een Hollandse maaltijd met rookworsten en puree of voor Indische eten. 's Morgens vroeg gekookt en voor 12 uur thuisgebracht. Van de maaltijdservers kunnen enkel mensen gebruik maken die zelf niet meer kunnen koken. Zwaar geconcentreerd werk, want het moet allemaal kloppen. Dus bijvoorbeeld Jan die is hier bezig met de koffertjes klaar te zetten. En dan moet yoghurt in, of een nagerechtje, of een stukje fruit, of rauwkost, soep. En dat ziet hij op een bonnetje. En dan moet er wel allemaal in zitten dan. Want het is voor iedereen weer anders. Iedere keuze is anders. Maar door de hoge energieprijzen zien een aantal ouderen zich dus genoodzaakt om te bezuinigen op deze voorziening. Wat vindt u daarvan? Triest. Dat is heel triest, want ik bedoel, maaltijd zeker voor ouderen. Er zijn 2 momenten heel belangrijk en dat is de visite die per dag komt en de warme maaltijd. Ik bedoel, dat is het moment van de dag voor die mensen. Die vrijwilliger die aan de deur komt, die eventjes meeloopt, goeiedag zegt, praatje maakt. Dat is een heel belangrijk moment. Dus het is in en triest dat je juist op zo'n primaire behoefte, dat je erop moet gaan bezuinigen. Ja. Zo'n 200 maaltijden staan klaar voor de ouderen van de gemeente Terneuzen. Maar dat zijn er dus tientallen minder dan gebruikelijk. Dat de ouderen nu bezuinigen op hun warme maaltijden, dat vinden voedingsdeskundigen zorgelijk. Nou, ik vind dat wel een kwalijke zaak eigenlijk. Want de warme maaltijd is draagt voor een groot deel bij aan onze voedingsinname. Dus als de warme maaltijd wegvalt, dan moeten we best veel andere producten tot ons nemen om nog tot een volwaardige voeding te kunnen komen. Ouderen die bezuinigen op warm eten lopen daardoor het risico onder voet te raken. Dat is gewoon zonde om daarop te bezuinigen, want ik snap dat iedereen in de geldzorgen heeft of kan hebben. Maar als je bezuinigt op de maaltijd, kun je later weer hogere kosten krijgen doordat je bijvoorbeeld onder voet raakt, omdat je te weinig binnenkrijgt. En ja, ben je vaker ziek, ja, daar gaan ook allemaal kosten in zitten. Hè? Dus op de langere termijn is het niet echt besparen. 1 miljoen euro aan subsidie. Daar maken 8 bedrijven kans op als ze een manier kunnen bedenken om het Zeeuwse stroomnet te ontlasten. De bedrijven doen mee aan de Boost the Grid Challenge. Ons energienet heeft het zwaar te verduren, zowel qua vraag als aanbod. Er komen steeds meer opwekkers van energie, waardoor in sommige delen van de provincie, zoals Schouwen-Duiveland en Tolen, het net praktisch vol zit. Maar we gebruiken ook steeds meer energie. En dan moet een groot deel van die energie ook nog zo snel mogelijk duurzaam worden. Er is dus werk aan de winkel. Om dat net te helpen heeft de stichting Zeeuwse Publieke Belangen samen met Docwise de Boost the Grid Challenge opgestart. Bedrijven die een goed idee hebben om het energienet te ontzien, kunnen bij bijzondere plannen steun krijgen die kan oplopen tot €1 miljoen. Het zijn hele concrete projecten, is ook helemaal op aangestuurd, want we willen binnen 2 jaar willen we ook resultaten zien. Kijk, energietransitie en het thema energie staat natuurlijk hoog op de agenda. Maar we willen niet langer alleen maar erover praten, we willen ook in de praktijk aan de slag. Er hebben 56 bedrijven vanuit de hele wereld gereageerd en inmiddels zijn er nog 8 over. De ideeën gaan alle kanten op. Heel breed, heel divers, van kwekers, van varens die met licht gaan spelen, tot laadinfrastructuur. Er is een partij bij die de campings wil verduurzamen en ook daar de elektrificatie gewoon willen verbeteren. Ja, kortom, echt wel hele 8 hele verschillende oplossingen. Een van de kanshebbers is Own Greens hier in Burghaamstede, een dochteronderneming van Vitro Plus. Een bedrijf dat 80% van de varenmarkt in de wereld in handen heeft. Ze worden hier achter gekweekt in een speciale ruimte met bijzonder ledlicht en grote afzuigingen. En dat kost heel veel energie. In treetjes kweken we de planten op met een bepaald lichtspectrum. En wij geven 12 uur per dag licht. Tegelijkertijd moeten we ook heel veel koelen door de warmte die vrijkomt bij die belichting. Het gebruikt ongelooflijk veel energie, kun je je wel voorstellen. Dus daarom zoeken we nu ook naar slimme oplossingen om daar met energie om te gaan. En die oplossing denken ze gevonden te hebben, door de roze lampen slimmer te gaan gebruiken. Dus wat wij nu doen is aan 1 stuk doorbelichten. En we kijken niet zozeer naar wanneer energie veel beschikbaar is en wanneer niet.
En straks willen we dynamisch gaan belichten en dus kijken wanneer er echt veel energie beschikbaar is om dan juist te belichten. En als er energie schaars is, om dan niet te belichten. En dit willen we doen in combinatie met zonnepanelen die hier op het dak komen en een groot accusysteem. Deze maatregel kan het bedrijf geld besparen en het stroomnet ontzien. Maar het kan ook gevolgen hebben voor de hele teeltsector. Kassen die gebruiken ook veel LED-verlichting om bij te belichten. Dus die zou dit ook toe kunnen passen. In juni wordt bekend welk bedrijf de Boost the Grid Challenge heeft gewonnen. Zeeland wordt overgeslagen dit jaar door de ambassadeurs van de vrijheid op Bevrijdingsdag. 3 zangeressen, Vrouwtje, Mo en Tabita, reizen per helikopter naar bevrijdingsfestivals door heel het land. Maar in onze provincie komen ze niet. Ook dit jaar is er weer een bevrijdingsfestival in Vlissingen, op het Scheldekwartier en in de binnenstad. De line-up is nog niet bekend, maar wel is dus al duidelijk dat er dit jaar geen ambassadeur van de vrijheid langskomt. Eerder waren dat bijvoorbeeld Duncan Lawrence en Lucas en Steve. Er zijn nu te weinig ambassadeurs, zegt de organisatie, om alle festivals aan te doen. De Zeeuwen staan vierkant achter de boeren. Althans, dat blijkt uit de eerste uitkomsten van het kieskompas, dat al door 6000 Zeeuwen is ingevuld. Een online stemwijzer bij ons op de website. Meer dan de helft van de mensen die het invulden wil zelfs dat de provincie de barricades opgaat om zich te verzetten tegen het landelijke stikstofbeleid. Boeren in de buurt van natuurgebieden moeten van het kabinet inkrimpen of stoppen. Maar de meeste Zeeuwen vinden volgens Kieskompas iets anders. 2/3 wil geen gedwongen uitkoop van boeren. En ruim de helft zegt dat de provincie zich moet verzetten tegen het kabinetsbeleid. Ja, ik kom uit een achtergrond boerenfamilie, dus dan sta je uiteraard achter de boeren. Ik hoop dat de pro-boerpartijen groot worden. Maar ze doen net of er geen eten meer nodig is in Nederland. Hè. Dat vind ik triest. Maar u staat achter de boeren? Ja, gelukkig wel. Op zich kan mezelf wel enigszins vinden en wat de boeren er allemaal van vinden. Natuurlijk, de meesten hebben een bedrijf opgebouwd en ja, dat zie je wel allemaal langzamerhand teniet gaan. Volgens Kieskompas willen de meeste Zeeuwen ook dat er geen landbouwgrond meer gaat naar zonneparken en ontpolderingen. Het zijn dus mensen die de Kieskompas invulden. Over het algemeen de twijfelaars. Mensen die nog niet weten op welke partij ze gaan stemmen. Desalniettemin doet het de Zeeuwse boeren wel wat. Ja, dat doet ons heel goed natuurlijk. Hè. We zijn een provincie voor ons gevoel ook wel heel belangrijk in de landbouw. En dat het nu uit de kieswijzer komt, ja, dat doet ons alleen maar deugd natuurlijk uiteraard. Want wij, denk ik als boeren, verkondigen heel de tijd van let op wat we doen. En we zuinig op ons platteland. En inderdaad, als je dan merkt dat heel veel mensen dat steunen, dat geeft een goed gevoel. En dan heb je ook wel een beetje het gevoel dat je in ieder geval bij de burger gehoord wordt, absoluut. Maar wat levert dit Kieskompas straks op? De mensen die je op het platteland spreekt, die zijn ook altijd, zo voelt het ook altijd wel dat die je steunen. Maar ja, er zijn heel veel stemmers natuurlijk. Hè. Dus wat uiteindelijk de uitkomst wordt, ja, dat blijft, vind ik toch wel spannend uiteindelijk hoor. Uiteindelijk natuurlijk leven we in een democratie, dus de meerderheid, en dat hopen we ook dat uit de stemmingen straks gaat blijken, staat achter de landbouw. Dus dan hopen we ook natuurlijk dat het provinciebeleid daarop geprojecteerd wordt. Vrijdagochtend is Eddie Bogaerts overleden, oud-voorzitter van de Delta Ride for the Roses. Jarenlang zette hij zich in voor KWF-kankerbestrijding en nu is de ziekte hem zelf fataal geworden. Dinsdag werd hij nog verrast door tientallen wielervrienden die langs zijn huis in 's Gravenpolder reden en een actie op touw zetten om geld in te zamelen voor KWF. Een aantal weken geleden werd bij Eddie Bogaerts uitgezaaide slokdarmkanker geconstateerd. Hij is 73 jaar geworden. En daarmee zijn we aan het einde van de week en bent u weer helemaal op de hoogte. Een fijne avond.